Ze zijn eerst gaan kijken van wat willen we precies en wat kunnen we. Want de financiële middelen zijn natuurlijk niet meer zoals vroeger. De pot is leeg. En dus we hebben afgesproken eigenlijk van nou, wat is nou belangrijk voor Roermond? Wat willen de mensen van Remun? Wat willen ze? En we hebben eigenlijk gezegd, we gaan terug naar de basis. En terug naar de basis, dat zijn de liedjes. De bekende liedjes, als ze die begint te zingen, dan begint iedereen met te zingen. Absoluut. En we hebben dus gezegd, als eerste stap, gewoon voor een Schinderhannes concert geven. Dus daar komen alle liedjes in terug. Weer met een orkestje, een koortje en natuurlijk de 5 hoofdrolspelers gebracht. En daarmee willen we dan ook geld ophalen en ook aftasten. Wat wil Remun, wat willen de burgers? Willen ze nog Schinderhannes? Dan zullen we dat met dit concert gewoon zien. Ik denk het wel, of niet? Wil je het volledige item bekijken? Ga dan naar een van onze kanalen.